Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Het degradatiespork Giesselt, Oerljouwert en Doetinchem. Verschil op de ranglist, maar 1 punt. En morgen dan is het do or die voor de Graafschap en Cambuur. Aan tafel, oud-assistent-trainer van de Ljouwerters, Sander van der Heijden. No spotclub maar verliezen hier nog van de Graafschap, Janer Kavlan. En uw eigen Cambuur-watcher Geert van Thun. Goejoen, dit is Bient Sport. En het oordeel naar de degradatiekreker van het hier kan beginnen. Ja jongens, het oordeel is het aanzet. Die day begint de spanning, Geert. Is die voelbaar? Ja, is absoluut voelbaar. Ik ben van de morgen op de laatste training geweest. De supporters die staan dan toch even nog weer justjes meer en justjes actiever aan de kant. Het spandoek weer er nog. Vecht voor je club. Barto en trainer Keizer die toch even in conclave gingen, denk ik, maar die supporters, om toch wel vooral te vertellen dat er echt wel heel hard werken wordt morgen. Ja, de kist vielen aan alles dat het een bijzonder is. Ja, er zit behoorlijk wat druk op voor beide ploegen. Ja. Want Sander, waar is er eigenlijk favoriet? Nou, ik denk dat heel Nederland denkt dat de Graafschap favoriet is morgen. Echt, ja? Ja, dat denk ik wel. Ja, omdat die een betere periode hebben nu. En Cambuur zit toch een beetje in een fase, dat gaat moeizaam. De Graafschap klimt na de winterstop gewoon omhoog. Thuiswedstrijd, op gras, dat zijn wel dingen waarbij mensen denken van nou, daar zijn ze favoriet. Ja, Janer, jij voetbalt nu natuurlijk bij Heerenveen, maar vorig jaar nog bij de Graafschap, kampioen geworden daar ook. Kom je nog wel eens in Doetinchem? Ik kom nog wel regelmatig in Doetinchem, ja. Ik heb daar ook familie wonen en vrienden, dus in mijn vrije dagen probeer ik wel even langs hen heen te gaan. Ja. Ja, want hier loopt de spanning aardig op. Hoe is het daar, in de Achterhoek? Ik denk dat daar ook veel spanning is. Ik bedoel, dat is de belangrijkste wedstrijd van het jaar. Dus veel spanning. Alleen, ik denk dat ze wel weten wat op het spel staat. En dus... Ja, want jouw familie woont daar nog, jouw moeder woont daar ook, broers nog misschien. Allemaal een seizoenkaart of niet? Nee, ze hebben geen seizoenskaart, maar ze willen wel graag bij de wedstrijd bij zijn. Alleen kaarten zijn uitverkocht. Dus... En jij kan er zelf ook niet kijken, hè? Want jij moet natuurlijk voetballen bij Heerenveen tegen Roda. Ja, klopt. Ik kan er helaas niet bij zijn. Ik wou er graag bij zijn, maar dan maar via de tv. Ja, via de televisie. Want Geert, ik heb zelf een beetje het gevoel van de gunfactor, die het Cambuur altijd hier nog onder leiding van Henk de Jong. Die gunfactor is daar gewoon een beetje naar de Graafschap daar gingen. Ja, dat komt omdat Cambuur een beetje minder, hoe zal ik het zeggen, die gunfactor wat minder profileert. Marcel Keizer is een hele andere man als dat Henk de Jong weer. Henk de Jong ziet meer afstonden? Ja, ietsje afstandelijker, ietsje meer, wel heel erg niet minder betrokken, dat zal ik absoluut niet zeggen, maar toch en Boeten daar ietsje cooler in zijn optreden. Dat is dat Henk, dat weer toch altijd het warme bad, zal ik maar zeggen. Ja, dat mist Cambuur wat. En dan gaat het echt, dan zat het Geert trouwens in. Dat mag ik zeggen, mensen houden graag met underdogs. Dat is een heel normaal verhaal. Hoeveel punten hier de Graafschap voor de winterstop? 4 in het, hè? 5 punten. Nou ja, en nou hebben ze dus 14. En Cambuur die... Sontje nou. Sontje, sorry. Dus die pakken punten. En dat vinden mensen mooi. En dan wordt dat dranggevoel van de Graafschap wordt profileerd in de media. Ja, en dan skaren mensen toch wat achter zijn club. Ik vind dat wel een logisch geheel. Maar het oogt ook frisser. Maar de Graafschap oogt frisser, ja? Ja, het is net of het wat explosiever oogt, zeg maar. Zo, dat heb je wel eens in... Wat meer opportunisme. Ja, maar dat is ook niet erg. Alleen dat vind ik wel een verschil met Cambuur op dit moment. Ja, want ik lees dan ook wel stikken in bladen en die zeggen de spelers van Cambuur van als je zag hoe wij trainen, dan is het eigenlijk onbegrijpelijk dat er in wedstrijden net uitkomt. Nee. Dat wist van de man op een training. Ja, nou ja, daar is inderdaad niks op aan te merken, die trainingen van Cambuur. Dat is weer.
Maar het die sneurt jongens gebeuren, hè? Dat is het verhaal. En als je zo'n wedstrijd dat in Roda, waarvan je van tevoren weet, dit wordt een hele lastige pot voetballen, dreekverhalen, die gingen wat in de kont hingen en dat soort dingen. Ja, krijg je wel wat in je omheren. Het mag echt eens even mooi zitten. Het is binnen van die liedse dingetjes, het gelok even mooi en dan kist het omdraaien. Zullen we even zien naar de training van Van der Moorn? Ja. Het liep het een vreed als alle oren. De selectie van Cambuur die traint onder tafersjoch van een groepje supporters. Maar gewoon is het vanzelfs net. Morgen stiet de Krekers in de Graafschap op het programma. Dan moet het voor de Ljouters gebeuren. Ik ben zelf blij dat het paasweekend ertussen zat. Dat je even alles kan laten gaan. En vanaf maandag eigenlijk zit de spanning, de passie, de strijd, alles zit wel weer in je lichaam om zaterdag te knallen. Ja. Dat wordt natuurlijk deze week wel opgebouwd. Ik bedoel, het is niet zo dat we nu al zo gespannen rondlopen. We hebben gewoon hard getraind. Het is wel een wedstrijd, hè? Is het de wedstrijd? Ja, voor ons wel. Dit is een hartstikke belangrijke wedstrijd. Om dat nog even onder de aandacht te brengen, hing je de fans een spandoek op. Het badskip is duidelijk. Het is morgen erop of eronder. Zij hebben gewoon hun punt willen maken vandaag dat het zeg maar echt een tijd in het seizoen is waarin het alles of niks wordt. En daarin verwachten zij gewoon ook de strijd en de passie die zij ook voor de club hebben. Nou, dat is toch alleen maar mooi. Dus ik was blij dat ze er waren. Die jongens maken zich druk, die maken zich zorgen om de club en dat mag. En dat hebben ze op een hele goede manier getoond. En een kort gesprek geweest over wat zij verwachten. En daar kon ik helemaal in komen en de rest van de selectie ook. Had Jack Bond er echt bij is in de Graafschap, doch pas morgen blikken. Hij had een ijsbeentje en maat jeder stapje. Maar de agressiviteit zit bij de Ljouters dus wel goed. En dat is nedig ek. In deze wedstrijd wordt niet alleen goed voetbal gevraagd. Dus we moeten gewoon ook gewoon 100% meegaan in die wedstrijd. En dan moeten wij nog dat tandje extra erbij zetten met het goede voetbal. Het wordt altijd zo op de Graafschap gepind. Maar je moet elke wedstrijd moet je je strijd leveren en je arbeid doen en al dat soort dingen. En daar vandaan kan je ook goed gaan voetballen. Ja, we zeggen niet slecht de training, Sander, maar Marcel Keizer en Barto die dus importeren maar de supporters, dat dien je hem eigenlijk wel, hè? Maar de supporters. Maar wat voor gesprekken binnen dat dan? Nou ja, dat is een moment dat supporters hun gevoel uitspreken. En dan zeggen ze van, die hoefdraad erin. Ja, maar kijk, je kan wel normaal met de supporters praten van ze hebben bepaalde opstellingen natuurlijk niet. Oh, dat net, nee. Ze mogen wel een mening geven en dat is ook prima. Kijk, je moet ervoor openstaan dat mensen hun ei kwijt kunnen en hun gevoel kwijt kunnen. En daar ga je gewoon op een normale manier mee praten. En dan zie je ook, en dat merk je nu met Martijn ook, dan ga je ook op een hele normale manier met elkaar om. En ook uit elkaar. En dan gebeurt er ook verder niks. Als je het maar heel normaal en netjes houdt. En zij mogen we leven in een vrij land, dus ze mogen hun mening geven. En daar is niks mis mee. Nee. En het is alleen maar mooi, vind ik, dat de club zo leeft, ook bij supporters. Want dat brengt ook sfeer in het stadion mee. Dat merk je elke thuiswedstrijd. Ja, absoluut. Janer van de Graafschap had natuurlijk opstartproblemen. Hè. We hebben het net al even gezegd. 5 punten uit de eerste wedstrijden. Tot en met de winterstop eigenlijk nog maar 5 punten. Intussen is er ook weer hoop op lijfsbehoud. Ik heb zelf een beetje het idee, het is daar vrij rustig. Ze raken daar niet in paniek. Voor mijn gevoel ook. Het is daar vrij rustig. Ze hebben het verlengd met de trainer. Ja. Ook met volgens mij de technisch directeur. Ook met Peter Hofstede, Ja. de topscorer, vindt het voor mij ook verlengd. Ook verlengd. Dus voor mijn gevoel is het daar ook rustig. En dat is alleen maar goed. Dat moeten ze ook zeker houden. Ook maar qua systeem. Altijd hetzelfde systeem blijven spelen. En geen paniek. En, Maar die paniek was die er dan ook niet in de eerste seizoen zelf, toen ze er echt stijf onderaan stonden? ze bleven dezelfde dingen doen. Ze speelden wel goed, creëerden kansen, alleen de punten pakten ze toen niet. En nu benutten ze de kansen en pakken ze de punten wel. En ik vind dat wel aardig wat rust is in de club. Ja. Maar denk je morgen? Winst van de Graafschap. Winst voor de Graafschap. Ja. Zeker. Want wat maakt Cambuur dan? Om te zorgen in dat Janer geen gelijk krijgt. Voetballen om te winnen. Maar hoe? En niet om niet te verliezen. Nou ja, dat is nu niet aan mij om dat... Maar met 3 spitsen gewoon voorin? Ja, waarschijnlijk want zal het weer 3 spitsen worden, ja. Ja. Het 5-3-2 is geprobeerd, het 4-4-2 is geprobeerd. Dat wist toch niks? Nou, het gaat er niet om wat ik vind. Het gaat erom wat het beste is voor de club. De horst van onvolgend voetbal. Ja, en De gruwels bij de gedachte van 4 verdedigers. Ja, Ja. dat doe ik liever niet. Nee. Alleen het gaat erom, wat voor middelen heb je binnen de selectie. En kijk, toen wij er nog zaten, vonden wij dat 4-3 de beste optie was.
Maar En, als je mooi gaat in het opportunisme van, van de Graafschap, Mag dat? daar rijd je het net als mij Wat net maak op. je dan? Want Nou kijk, opportunisme, dat is ook iets, een keeper kan een bal naar voren schieten. Dat hou je niet tegen. Dat is opportunisme ook. Je kan niet iemand bij de keeper neer gaan zetten van jij mag niet die bal uitschieten. Kijk, opportunisme is ook een bal gewoon naar voren schieten en op die van mij en ze gaan het duel aan. En dan gaan ze vechten. Dat kan. Ja. Maar daar moet je wel in meegaan. Je kan wel zeggen, daar gaan we niet in mee. Maar je moet juist daar wel in meegaan. Want als je dan een bal kan veroveren, dan kan je gaan voetballen. Dan kan je je zijkant aan de gang zetten. Dus je moet wel meegaan in het gevecht wanneer zij opportunistisch spelen. Alleen, ik vind, je moet zelf niet opportunistisch snel gaan spelen. Want ik denk dat er heel veel ruimtes liggen om daar tussendoor te voetballen. Want hoe gaan zij het doen, denk jij, de Graafschap? Opportunisme? Nou, ik denk dat ze wel druk vooruit willen zetten. Ook eigen stadion, dus volle bak. En ik denk dat ze wel gelijk druk willen zetten en laten zien wie de baas is, denk ik. Ja. Ja. We hebben trouwens een instaat van de collega's van TV Gelderland. Kunnen we even Shelley? En hebben ze mij een orde bekende. En natuurlijk heeft Cambuur gewoon een aantal goede spelers ertussen zitten. Dus moet ik Cambuur absoluut niet onderschatten. Dat is, ik denk dat wij daar ook niet toe in staat zijn. En dat mag ook niet omdat wij ook 17e staan. Dus, maar voor de rest is het gewoon een wedstrijd natuurlijk. En een belangrijke wedstrijd voor ons. Maar we moeten hem niet belangrijker maken dan die is. Leeuwarden, daar woon je. Je hebt jaren gespeeld bij Cambuur. Je wordt ook veel aangesproken op straat door supporters. En dat gaat niet altijd even leuk, begrijp ik. Ja, kijk, er is gisteren in de krant verschenen dat ik bedreigd ben. En dat heb ik gisteren ook al op de radio gezegd. Dat is absoluut niet gebeurd. Ik heb wel wat minder leuke dingen meegemaakt. Zoals mensen die uitschelden en dat soort dingen. Kijk, dat hoort ook niet, vind ik. Maar goed, hoort er blijkbaar bij en daar moet ik mee leren leven. Ja, een lastige situatie liep het mij voor Mark Diemers. Natuurlijk Grutwurden bij Cambuur, had je direct voetballen. Ja. En via FC Utrecht nog bedarren eigenlijk bij de Graafschap. Ja, maar ja, dit zijn zaken die net zin te houden binnen. Ik ben volledig met hem hier. Wat had het nog voor nut om een speler te scannen omdat hij bij een andere club speelt. Maar dat is de emotie die in het voetbal zit. Dat keur je natuurlijk aan alle kanten nog, maar het gebeurt. Ja. En ik vind dat hij er tamelijk relaxed mee omgaat nou. En ze hebben hem net echt bedriegen. Ik dacht even, nou, hij is maar de dood bedreigd en zo. Dan wordt het wel heel erg. Nou ja, het is verbaal. Heel vervelend. Afkeurenswaardig. Niet doen. Maar het gebeurt wel. Dus ja, hanteer er maar. Doe het maar. Dan moet je er maar rustig mee omgaan. Dat doet hij nou. Even een oorvraag. Is het bij verlies van Cambuur? Is het dan over en uit? Ja, voor mijn gevoel wel. Ja. Getalsmetig net, want er bleven nog 4 wedstrijden, nog eens 15 punten en dan is het verschil voor dus keer rekening. Maar dan is het net volgens mij is dat de genadeklap. Dus Cambuur moet absoluut net verliezen. Ze kunnen gewoon gelijk spelen. Als er net meer in zit, dan is het verschil een puntje. Houd je de druk erop, dan heeft de Graafschap een minimaal als 4 programma's Cambuur. Die krijgt nog Willem II thuis, die krijgt nog Excelsior thuis, dan kun je de slagslijn. Stel je voor dat je nog wat stuntje en puntje had kennen bij NEC. En dan denk ik van nu dat de Ajax en PSV verlengd worden. Nou, dat moet de Graafschap dan maar een keer doen. Dus ik zou zeggen, net verliezen. Zeker net verliezen. Nee. Absoluut net verliezen. Maar dat denk ik oer en uit bij verlies? Had je wel verliezen? Ja, dat denk ik wel. Dan is het verschil 4 punten. En dan komt er zoveel druk op te staan. Kijk, en als je moet inhalen, kijk, je kan beter 4 punten voor staan. Dan is de druk minder dan wanneer je 4 punten achter staat. Want die 4 punten moet je inhalen. En waar moet je dat gaan doen? Ja, nou ja, Geert die noemt net eigenlijk de 3 wedstrijden waar je punten, waar je normaal gesproken punten zou kunnen halen. Want als je Ajax thuis, ja, dat kan, je kan hem een keer winnen. Maar dat gebeurt niet vaak. En een PSV uit volgens mij is nog. Ja, die win je ook maar die niet ben nog wel vaak. volop in de race voor het kampioenschap. Ja, maar dus dat is lastig. punten lezen in Cambuur. Dan hou je er 3 over, zeg maar, waar je punten kan halen. En als het verschil 1 punt is, dus je speelt gelijk, dan is het, dan gaan ze na competitie redden. Maar kan Cambuur met stress omgaan? Ja. Kan deze ploeg, deze jongens, kan die goed met zo'n situatie omgaan? Ja, maar dat is dezelfde vraag van de Graafschap. Hoe is die selectie daaronder? Ja, hoe is die selectie eronder? Kunnen zij een beetje met deze situatie omgaan? Een beetje zicht op, want jij hebt wel contact ook met Tarvi, Cabecele, dat zijn vrienden van je. Ja, klopt. Nee, ik heb nog vrij veel contact met ze en ze zijn er vrij relaxed op. Relaxed, dat willen we niet horen. Zijn ze zenuwachtig? Nee, niet zenuwachtig. Ze zijn zenuwachtig. Tuurlijk, ze weten wel wat ze te wachten staan, maar ze zijn niet zenuwachtig of zo. Dat komt morgen pas. Dat komt morgen pas? Ja, als je dan naar een stadion rijdt of als Cambuur dan in de bus bij het stadion aankomt, dan begint het echt zeg maar, te kriebelen. Oké, nou moet het hier gaan gebeuren. Maar ik denk dat toch voor de Graafschap wel wat anders is, omdat ze thuis spelen. Ja, en precies. ze weten hoe de sfeer is ongeveer. Dus ik denk dat
wat makkelijker is. Maar wordt zeker geen makkelijke wedstrijd. Kijk, en bij de Graafschap is eigenlijk het hele jaar denk ik al een beetje het idee leeft er een beetje van, nou, we gaan het waarschijnlijk niet redden vanaf moment 1. En natuurlijk, ze doen wel hun best om erin te blijven, maar De druk bij Cambuur is groter dan bij de Graafschap. dat denk ik wel. En kijk, en dat de Graafschap hier nu staat, dat is wel heel knap, vind ik. Want dat zag er natuurlijk in oktober of november zag het daar niet naar uit. Dus ik denk dat die druk bij Cambuur, ik denk dat de jongens van de Graafschap iets relaxter zeg maar, in zo'n seizoen zitten. Omdat die gewoon vanaf moment 1 al, er is minder druk, denk ik. Janer, ken je dit programma? Heb je het wel eens gezien? Ik heb het helaas nog niet gezien. Nog nooit gezien, dus dan weet je ook niet dat op dit moment is het tijd Roep maar quiz. voor de quiz. Ja, de quiz hoor, de quiz. Daar binnen we met Arjen Sportquiz. En de vraag van deze week komt van Janer Kavlan. Bij de Superboeren speelt de Vries. Welke Leeuwarden speelt bij de Graafschap? Mark Diemers. Had Janer gelijk en is het in die antwoord A, Mark Diemers? Denk je nee, het is B, Andrew Driver? Of is het misschien antwoord C, Hidde Jurrius? Mail je antwoord van waantje naar pient@omroepfriesland.nl en meid je komens op 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen AZ bij de nieuwe oranje held Vincent Janssen. Het wordt elke week weer een stukje dreger. Het antwoord op de vraag van verleden week trouwens, wie Chris Koem en de jongejarige Jilles Wiebega van Donkerbroek, hier dat goed. En Jilles de Heerenveen-sjaal, die komt zo gauw als mogelijk die kant op. Janer, we zijn vanochtend bij de training geweest en wat zagen wij tot onze grote verbazing? Jij speelt niet zondag tegen Roda. Zoals het nu eruit ziet niet. Speelde 11 tegen 11 dan. En daar bleek dus dat ik bij de wissels hoorde. Ja, kwam het als een verrassing? Ja, een klein beetje wel. Ik heb er niet over gesproken. Met de trainer niet? Nee. Wij wel gelukkig. Ja. Zullen we even horen naar de uitleg? Ja, is goed. Het middenveld dat is nou de discussie, maar Bijker speelt het wel. Stefan Kavlan, maar, dan is de vraag Kavlan kan ik naar het middenveld. Dus het middenveld hebben we nou, omdat iedereen haast fit is, volle meer opties. Maar Bijker, Bijker is wel een kereltje. Het is net een grote kerel, maar het is wel een gedrag, wel een kerel. En nou, dat hebben we gewoon even nodig. Ja, hij zegt eigenlijk, Bijker is meer een kereltje. En je kan nog wel op het middenveld terechtkomen. Wat is nou eigenlijk jouw favoriete positie? Mijn favoriete positie? Ik heb al de afgelopen 2 jaar dan op linksbackpositie gespeeld. Bij de Graafschap ook? Bij de Graafschap ook. Maar ik kan middenveld ook prima uit de voeten. Wat doe je liever? Liever? Ja, natuurlijk, middenveld is wel wat aantrekkelijker, dichter bij de goal. En kom ik ook minder in mijn zwakte en dat is het verdedigende. Want dat is nog wel mijn zwakte, vind ik. Opmerkelijk voor een linksback, hè, eigenlijk? Ja, dat het is. Ja, misschien wel, maar ik ben meer een voetballende type. Dus dan moet je de keuze maken. Ja, kijk, Bijker is wel weer verdedigend sterk. Natuurlijk kan ook goed voetballen. En ik ben verdedigend wat minder sterk. Alleen, ik moet er wel meer van balbezit hebben. Wat vies jou, Alexander? Vies jou helemaal meer een verdediger of een middenvelder? Middenvelder. Ja, een middenvelder. Ja? Ja. Een 6 of een 8. Een 6 of een 8? Ja. Een 6 of een 8. Oh, je hoort het, een 6 of een 8. Ja. Dat zijn geen rapportcijfers. Hey, want je hebt de overstap gemaakt van de Graafschap naar Heerenveen. Vertrok ook door de voordeur eigenlijk, hè? Want kampioen geworden. Speler van het jaar geworden ook bij de Graafschap. Eigenlijk ben jij gewoon een superboer, hè? Ja, ik ben geboren en getogen in Doetinchem. Ik ken alles daar, ik ken iedereen daar. Dus, je hebt de hele jeugdopleiding, heb je daar ook doorlopen? Ook, ja. Vanaf de C's. Ik heb een aantal teams meegemaakt daar. En, je kwam toch eigenlijk als een heel klein jongetje, als een jaar of 8, heb je al een testwedstrijd daar gedaan? Ja, klopt. Toen ik 8 jaar was, was ik dan gescout voor de Graafschap. Maar toen vonden ze me te licht. En ze bleven me volgen daarna. En uiteindelijk, toen ik 12 jaar was, hebben ze toch nog gescout. En Ja, mooi. Ja, mooi. En dan de hele jeugdopleiding heb je doorlopen. En dan zit je er dus ook al bijna een jaar of 11 dan, denk ik. En dan ben je eigenlijk ook wel toe aan een soort van nieuwe uitdaging. Ja, klopt. Zo andere was omgeving. Ik draaide een goed seizoen dan het laatste jaar bij de Graafschap. We zijn gepromoveerd, speler van het jaar geworden. Dus het was gewoon een goed seizoen voor mij. En, clubs in de rij. Ik was ook toe aan een nieuwe stap. En dat was een club uit de Eredivisie. Ja, Utrecht, AZ, Heerenveen. Je had ze voor het uitkiezen. Ja, er was wel wat interesses. En natuurlijk waren ook wel andere clubs die een bod neerlegden.
Maar ja, Je kon zelfs naar Turkije ook. Ja, ook. Waarom heb je dat niet gedaan? Ja, nee, dat is nog te vroeg, vind ik. Ik bedoel, dat is toch, als je naar Turkije gaat, moet je echt er klaar voor zijn en ook misschien op wat oudere leeftijd gaan. Want je bent nu 24? 24, ja, net 24. En je hebt Turks paspoort? Ook. En je hebt al eens een keer aangegeven, mocht het ooit zover komen dat ik moet kiezen, dan kies ik voor het Turks nationale elftal. Dat denk ik wel. Het is niet wel makkelijk gezegd, maar ja, ik denk dat ik de meeste kans daar maak. En, maar goed, ik uiteindelijk voor Heerenveen gekozen, omdat het is gewoon een mooie club, lijkt op de Graafschap, volksclub. En Jordi kende ik ook nog toen die tijd. Jordi Buijs. Je had je eens van tevoren even gebeld, toch? Ja, ook nog even contact mee gehad, gebeld. En die zei ook van, weet je, deze club is gewoon goed voor jou, goed voor je ontwikkeling. Een mooie club. Dus veel lof over deze club. En je had ook een goede start, want veel mensen zijn het misschien vergeten, maar het is een beetje een grijs seizoen aan het worden voor Heerenveen. Maar de eerste 3 wedstrijden ging het nog goed. Ja, de eerste 3 wedstrijden tot aan Zwolle eerste helft ging het. Zullen we even naar kijken, een paar mooie momenten van jou met name? You made my love go. Ja, doe ik dat. Sorry. You made my love go. You made my love go. Ja, dat deed nog even zeer, hè, die laatste, Sander? Ja, ik snap nog steeds hoe je erin ging. Nee, nog steeds niet. Nee. Maar misschien jij het uitleggen. Ja, moet Ja, ik maar het voordoen? hij schampte de eerste paal, toch? Of niet? Schampte die- de eerste paal, toch? Of niet? Via het been van Dammers, dacht ik. Ja, via het been van Dammers, Dammers, ja. aangeraakt en Ja, het toen pas echt net precies dan tussendoor. Ja. Dat was misschien wel jouw beste wedstrijd. Thuis tegen Cambuur thuis tegen denk ik wel Cambuur. dat mijn beste wedstrijd was. Toen speelde ik nog op het middenveld. Ja, want we zeiden een goede start, hè, die eerste 3 wedstrijden. Daarna kwam wel een beetje de klad erin, want in totaal 9 wedstrijden op rij niet gewonnen. Enorm aantal natuurlijk. En de hele ploeg is bij Heerenveen natuurlijk behoorlijk wisselvallig. Hè? Te veel spelers die ook niet hun vaste normale niveau halen eigenlijk. Nee, klopt. Ik denk dat we, ook als je de resultaten ziet, is gewoon wisselvallig. Ene week speel je wel goed en doe je het goed. En daarna 2 weken op rij doe je het weer niet goed. Dus we zijn daar wisselvallig in. We moeten constant worden. Maar we hebben ook een jong ploeg. Maar dat mag eigenlijk niet te Nee, er zijn veel meer ploegen natuurlijk die dat hebben. Maar is het seizoen nu wel over eigenlijk? Ja, jullie kunnen niet meer omhoog kijken, eigenlijk ook niet meer naar onderen. Ik geloof het gat met de jongens die nog play-offs moeten voetballen tegen degradatie is 9 punten. Ja. Dat gat is wel redelijk groot. Dat is klaar, toch? Nee. Maar uiteindelijk weet je zo goed mogelijk afsluiten. En je probeert toch het beste van te maken, ondanks dat het seizoen nog niet echt goed is. Nee. Maar wat zijn nou nog echt je ambities? Waar wil je graag naartoe? Toch wel ooit in Turkije terechtkomen? Ja, tuurlijk. Maar mijn eerste doelstelling is om echt vaste waarde te zijn bij Heerenveen. Dus gewoon laten zien wie ik echt ben. Want ik kan nog veel beter, dat weet ik van mezelf. En mijn ambitie, ja, tuurlijk. Ik zou wel een keer in Turkije willen voetballen, ja. Ja, op het middenveld. Ja, op het middenveld. Als ik maar speel. En dan voor Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, wat heb je voorkeur of niet? Of durf je dat ik niet? sta voor alles open. Je staat voor alles open. Dat is gevaarlijk. Ja, dat is gevaarlijk. Hè? Want als je nou zegt van ik kies voor de een, dan ben je niet meer welkom bij de ander. Nee, dan... Maar je hebt natuurlijk wel voorkeur. Ja, je hebt wel lichte voorkeur, tuurlijk. Ja, lichte voorkeur. Lichte voorkeur. Maar ik sta voor alles open. Ja, houdt alles open. Heel verstandig. Trouwens jongens, op de radio doch ik weer wie het waardig verslag van de degradatiestreet van Cels. In Doetinchem zitten morgen Geert van Thun en Roelof de Vries. Zij hoorden jou van Jelverson op een hichte van de Graafschap in Cambuur. En een dag later dan zit Roelof de Vries in Kerkrade om verslag te doen van de wedstrijd Roda JC in Sportclub Heerenveen. Dan nog even een heel kwart, want we zijn haast onder een. Geert, FC Twente. Ja. Ja, wat moeten we daar nou van vinden? Ja, wat moeten we daarvan vinden? Dat vind ik een lastige vraag, want ik vind wel dat je FC Twente alle regels die er binnen overtreden hebben en daar vooralsnog toch op een matige manier voor straft wordt. Maar dat is een duivels dilemma, want als je ze wel straffen zoen, dan mag je eigenlijk zeggen van we loeken die licentie in, zoals bij Glasgow Rangers gebeurd is, maar Juventus gebeurd is. Jongen, dan zet je zo'n geweldige club toch ook aan de kant. Dat is wel een verschrikkelijk moeilijke beslissing. We praten er aan over de hele situatie met FC Twente en de eventuele gevolgen van Sportclub Cambuur. Ons staat via Bein Sport op televisie. Maar je weet het, de heren hier aan tafel, ze blijven nog even wat langer zitten. Want op internet gaan we nog even wat langer terug. Praten we onder oren dus over FC Twente. Zorg ervoor op omroepfriesland.nl/Beint. Dus waar weet, onthaast en oors alvast een goed weekend. Dag.
Welkom waarom bij Bean Sport op internet. Om tafel nog altijd Janer Kavlan, Sander van der Heijden en Geert van Thun. En Geert, wie een bedijbluwen. Want FC Twente, de eredivisieclubs, die zijn eigenlijk lelijk. Ja. Ze hebben deze week bij elkaar geweest in het stadion van PEC Zwolle om te praten over de hele situatie met FC Twente. Ja, wat te dwan? Ja, nou ja, ik kan me die lulkens wel voorstellen. Want dan had je als de Graafschap, als Excelsior, als Cambuur op een fantastische manier aan alle regels. Je hebt geen cent te maken, je knokt het in degradatie en er wordt boven je aan alle einde kanten omsjoemeld met budgetten en bedragen en et cetera. Je hebt een spelers die je maar graag willen en je bent veilig. Ja, dan zou ik als pislink worden had ik als Cambuur of de Graafschap wie ik hallo. Ja. Ik wil je verneukt. Wat vies je eigenlijk, Sander? Want, Daar ga ik helemaal in mee. Ja. Ja. maar wat zou de barrematten? Want volgens mij had de KNVB twee mogelijkheden. Ze kunnen of punten aftrekken, mooi een boete, Ja. of de licentie aannemen. Ja, Het zijn twee uitersten eigenlijk, hè? Nou ja, punten aftrekken, het gaat er hoeveel punten wordt het? Ja, Kijk, als jij 3 punten doet, dan hoef je dat niet te doen, want dat is geen straf. Nee. Want dan gebeurt er niks. En het punt is, het is een heel ingewikkeld verhaal. Weet je wel, Twente heeft nog de gelegenheid tot 1 mei om nog wat cijfertjes rond te leveren, et cetera. Ja. En op 8 mei is het slot van de competitie. Ja. Er wordt in deze competitie net weer ingrijpt, want dan beïnvloedt het kampioenschap bij Ajax en PSV. Ja. En dus er gebeurt er niks. Kijk eens jongens, Ja. op internet krijg je altijd een drankje erbij. En dan kun je het wetter voor. Kijk, dat is beter hè. Dankjewel Marre. Ja. Maar maak je die verhalen hoor. Ja, dus dat... Colin Berenburg. Ja, dankjewel. Ja. Dus het wordt na de competitie beslist, zodat het kampioenschap er net meer onder lijst. Dat is die keuze het maken. Nou, en dan? Dan mag je naar het einde van de rit zeggen, oh sorry, de Graafschap of Cambuur. Nee, je bent net hier. Je moet er na de competitie nog in. Want we hebben toch Twente in. Want wanneer begint die na-competitie? Die begint zeg maar gelijk na de competitie. Ja, die begint, dus dan mag het opnieuw een maai zeggen waar we doen. En dan kist het is een hele hoogst ongelukkige situatie. Maar dan wil je dus 18e en dan denk je van, wij degraderen rechtstreeks. Ja. En dan zei het dus, nee, want FC Twente keer dus en dan mag je dus toch nog play-offs voetballen. Ja, en dus denk ik dat dat net gebeurt. Nee. Dus gebeurt er niks. Dus gebeurt er niks. Maar aan de andere kant, je kan ik zeggen van Glasgow Rangers moest ook helemaal terug naar het onderste niveau. En Juventus ging er terug naar de Serie C. Waarom moet je dan een uitzondering maken voor FC Twente? Ja, maar doe het dan nu maar gewoon. Laat ze nu maar gewoon uit de competitie. Ja, so be it. Ja, maar dan spelen ze dus wel een cruciale rol voor het kampioenschap. Ja, maar dan is het want maar zo. Ajax het league spelen en dan rekt het PSV met 2 keer winst. Dan maar zij hebben de hele boel abandon het hele jaar. Ja. Dus ja. Dus wat vies je? Haal ze er dan nu uit? Nu eruit. Als ze dan toch die maatregel nemen... Ja. Dan moet je consequent wezen. Ja. Dat ben ik met Sander Riens. Ja. Sjoeg nog naar Haarlem, sjoeg naar Veendam. Cambuur is kampioen worden. Dankzij het faillissement van Veendam. Dat kwam heel goed uit in het puntenaantal. Ja. Kampioen. Ja. Het MVV, weet ik nog, MVV is die vrij heeg, toch? Ja. En in één keer is die vierde. Volendam. Volendam, MVV en AU de paraplu. Ja. Cambuur pakt het. Het zijn maar zo. Wat vind jij, Janet? Ja, kijk, KNVB stelt een aantal regels op en iedereen houdt zich daaraan. En als daar iemand niet aan houdt, dan moet hij gestraft worden. En hoe jammer het ook is, het is een mooie club. Ja, dan moet je gewoon gestraft worden. En kan misschien wel voor kampioenschap kan het wel veel schelen wie. Ja, want dan gaat gelijk Ajax hebben al voorsprong van 2 punten. Ja. En dan wordt het in één keer 4. En dan zijn ze bijna zo goed als kampioen natuurlijk. Als je nu FC Twente eruit haalt. Ja, maar het gaat om de club zelf. Ik bedoel, de club heeft een... Wij zouden eigenlijk net zien wat het voor gevolgen heeft voor Ajax, voor PSV. Je moet constateren, binnen ernstige fouten maken bij Twente. En ze doen klein besodemieteren. Ja. Ik denk dat het antwoord ondubbelzinnig ja is. Straffen. Ja. Hard straffen. Nou, de clubs heeft dus bij elkaar geweest in het stadion van PEC Zwolle. En die willen dus nou een moreel appel bij Twente lezen. Ja. Van dat ze vrijwillig eigenlijk uit zichzelf degraderen. Ja, maar gaan ze dat niet doen? Dat gaan ze niet doen, toch? Het bestuur wat er nou zit, of de mensen die hebben dat niet veroorzaakt. Nee. Dus die zijn alleen maar bezig om de club weer uit de problemen zorg te helpen. Ik zou wel wat anders zeggen, maar problemen te halen. Dus die gaan niet zeggen, nou weet je wat, zij hebben er een zootje van gemaakt. Laten wij maar gewoon dan gaan degraderen. En dan zien we wel wat schipstanden en dan gaan we het dan weer opbouwen. Doen ze maar niet. Safir mag het net komen. De KNVB moet zijn verantwoordelijkheid nemen en hier een passende straf oplezen. Nou, en dat degradatie is, dan is het maar. Ja. Helder. Jongens, dit punt hebben we al rond. Sander, komt er eigenlijk nog wel eens bij Cambuur in het stadion? Nou, ik zou je vertellen, ik ben er niet meer geweest. Zoend?
Sinds ik... In november dus? Ja. Zo'n het moment dat Stotier Ja. een hest van de bist net meer assistent van Henk de Jong. Ja. Hest er net meer in het Cambuurstadion geweest? Nee. Ja, ik ben er wel een keer geweest. Ik heb afscheid genomen van spelers. Ja. Maar een wedstrijd? En, ik heb nog een keer overdag ben ik nog een keer bij Henk op kantoor geweest. Gewoon gezellig. Ja, omdat het ook leuk kan zijn, hè? Ja. Maar verder niks, nee. Hij is nooit meer een wedstrijd bezocht? Nee, wel gezien op televisie. Maar ja, ik zit ook bij IJsselmeervogels. Dat past ook niet altijd, zo simpel is het ook. Of is het soms echt te moeilijk? Nee, nou, ik had er in het begin ook totaal geen behoefte aan. Dat mag je best weten. Ik had er helemaal geen zin om daar naartoe te gaan. Want voor de meesten die je dan zien komen? Of? Nee, maar nee, dat niet. Ja, maar weet je. Ja, ik vind het nog steeds de manier waarop hoe het gegaan is. Dat vind ik nog steeds bijzonder. Laat ik het zo zeggen. Ja. En ja. Kijk, als ik naar Cambuur ga, dan wil ik er naartoe gaan omdat ik het leuk vind. Omdat ik ben ook een Cambuurman. En dat zal ook altijd zo blijven. En ik zou laatst naar Cambuur Utrecht. En had ik Henk gebeld van, nou weet je, ik kom even bij je. Het was een vrijdagavond namelijk, dat komt mooi. En nou, ik zei, doen we na die tijd even samen een biertje. En nou, leuk. Ja, hartstikke leuk. Nou, prima. Ja, en 3 dagen daarvoor was Henk weg. Dus ja, toen ben ik ook niet gegaan. Nee, maar dan heeft dus nog wel contact met Henk? Dagelijks. Dagelijks? 2, 3 keer per dag misschien wel, ja. Echt? Ja. En waar heen je met dan hoor? Ja, over alles. Maar ik eventueel oer een vervolg als duo in het betaald voetbal? Ja, en misschien wel een duo bij IJsselmeervogels volgend jaar. En dan bestoot de haattrainer is Henk assistent? Ja, op papier wel, ja. En in praktijk, ik zal ook eindverantwoordelijk zijn, maar wie weet gaan we dat samen doen. Is dat een serieuze optie? Of? Waarom niet? Waarom zou dat niet kunnen? Nee, omdat ik denk dat Jim ambities volle meer in het betellen voetbal lezen als in het amateurvoetbal. Ja, maar kijk, IJsselmeervogels is eigenlijk een betaalde club. Zo moet je het zien. Het is net een BVO. Alles is daar fantastisch geregeld. Maar de hele ambiance, Grote stadions, die worden eigenlijk op het hoogste niveau van Nederland acteren. Ja, alleen dat moet wel kunnen, ook voor Henk. En voor ons samen dan dus ook, eventueel dan later. Maar je moet ook genieten. En we hebben niet een leuke periode bij Cambuur gehad dit jaar. Nee. En dat heeft wel een deukje opgelopen. Maar hoe serieus is dit dan? Dat hij dan ook naar IJsselmeervogels ja, het is misschien wel een nieuwtje, hè? Nee, dat is helemaal niet... Is het 1 april? Nee, het is 1 april. Maar laat ik het zo zeggen, als dat zou gebeuren, dan wie weet. Maar Sandor, want IJsselmeervogels is een van de grootste clubs in het amateurvoetbal, ik weet het. Maar hast in die contract een clausule staan dat als er een betaalde voetbalclub komt, die hij hebben wil als hoofdtrainer, CQ-assistent, dat staat voortkist bij IJsselmeervogels? Is dat regeld? Ik heb wel een afspraak in mijn nieuwe contract staan. Daarover? Ja. Ja. Alleen ja, ik ben ook wel iemand van, ik heb mijn contract verlengd. Het is echt een mooie club, moet ik eerlijk zeggen. Er gebeurt van alles, maar het is echt goed geregeld. Het is echt een mooie club. En ik ben ook wel iemand, ik ben niet zo'n clubhopper die van club naar club naar club naar club gaat. Dat heb ik nooit gehad. En kijk of. Dat is toch gauw onwennig? Ja, toch? Ja. Kijk, en IJsselmeervogels is ook niet een club die dus de laatste 20 jaar maar 2 trainers heeft gehad. Zo simpel is het ook. Alleen ik heb verlengd en daar sta ik ook achter. En ik ben daar ook nog lang niet klaar, want eigenlijk ben ik nog niet eens begonnen. Het begint eigenlijk pas voor die. Ja, want ik speel nu niet op een manier dat ik zelf heel graag zou willen. Dan komt ook het materiaal wat je hebt of wat je niet hebt. En dat wordt volgend jaar heel anders. Nou, dat is nou al, daar kijk ik nu al naar uit. Ja. Daar heb ik nu al zin in. Want dan was je zelf ex-spelers dan ophellen? Of, Ja, alleen de selectie is nu al rond voor volgend jaar. Oké. Maar ik weet toevallig dat Henk de Jong het wel eens zei van, als ik weer een nieuwe club krijg, dan neem ik Sander maar als assistent. Ja. Die afspraak stiert. Ja, maar dat is nooit een geheim geweest. Kijk, wij kunnen fantastisch samenwerken. En ik denk ook dat we dat hebben laten zien bij Cambuur wel. En dat de directie op dat moment dan in november anders wilde, ja, dat wilden wij niet. Maar goed, daar heb je mee te maken. Ja. En zij wilden een andere werkwijze hebben. Nou ja, goed. Ja, dat snap ik nu nog steeds niet. Nee. Maar goed. Maar daar is toch altijd wel gewoon ambities. En dat Henk de Jong zei iets heeft van, ik wil Sander altijd mooi nemen als assistent. Die uitspraak die stiert. Ja. Dus dat je hem in de toekomst, wanneer weten we net, dat herenigen worden. Ja. Dat is eigenlijk wel een zekerheid. Ja, je weet het nooit. Maar daar ga ik wel vanuit. Janelle, je bent natuurlijk 24. Je wil gewoon nog eerst actief zijn op het voetbalveld. Ja. Maar heb jij eigenlijk ambities om ooit trainer te worden?
Het lijkt me wel mooi, ja. Ja, mooi, ja? Ja, tuurlijk. Ik bedoel, als je met voetbal bezig bent, is het mooiste wat er is. Dus wat dat betreft lijkt me wel mooi. Het lijkt me Alleen, het is nog wel vreselijk ver vooruitkijken, hoor. Ja, maar het is een stressvol bestaan, volgens mij. Ja, dat moet je aan de trainer zelf vragen. Ja, Maar dat is toch zo, of niet? Ja, dat is heel anders dan spelers zijn. Ja, je krijgt met veel dingen te maken, met bestuur, met spelers. Natuurlijk komt veel bij kijken, maar nee, ik zou na mijn voetballoopbaan zou ik toch wel iets met trainers. Ja. Ik zou proberen in je carrière, onder je carrière, de cursussen proberen te doen. Ja. Ja. Want? Nou, dat scheelt voor mij. Dat heeft echt, anders moet je het na je carrière doen. Op het moment dat je voetballer bent, heb je best wel veel tijd over nog. Ja. En je bent wel met voetbal bezig. Nou, je kan oefenmeester 3 en 2 in 1 jaar doen. Nou, dan ga je naar oefenmeester 1. En als je dat een beetje in je carrière kan doen, ja, dat scheelt dan wel, hoor. Ja. Als je dan stopt, Doe je er iets naast? Je bent prof, je hoeft er iets naast te doen om geld te verdienen, maar heb je dingen verder? Nee, ik doe er niets naast. Ik heb dan een zoontje, dus veel tijd met hem. Ja, tuurlijk. Dat is ook belangrijk. Ja. Maar dat doet bijna niemand, Geert. Nee. Nee? Nee, maar dat deed ik ook nooit. Tot mijn 26 en toen ging ik met die cursussen bezig. Ja. Want je kunt een studie toch redelijk combineren met het bestaan als betaald voetballer, volgens mij. Je hebt als jeugdspeler wil je altijd profvoetballer worden. Ja. En uiteindelijk ben je het dan. En dan ga je ook dan denk je ook van, nou, nu ga ik er alles aan doen om het te blijven. En nou wil ik nog beter worden. Ja. En dan focus je je alleen daarop. En dat is ook logisch. Ja. Ja. Want jij hebt ook die focus natuurlijk. Wat doe jij allemaal om beter te worden? Ja, wat doe je allemaal? Vooral rusten. Rust is ook goed voor je, maar voor mij is dit ook een ander seizoen dan vorig jaar. Ik bedoel, het niveau is hoger. Waar merk je dat allemaal aan, behalve dan op het maar ook gewoon veld? op trainingen en zo. Je speelt met betere spelers, wordt er meer getraind, meer uren. Dus voor mij is het echt een aantal stapjes omhoog. En ja, dat voel ik ook wel lichamelijk. Je voelt je sneller vermoeid. Als je thuis komt, val je sneller in slaap, zulke dingen. Dus voor mij is dit jaar toch wel, ik heb best wel veel geleerd. Ik kan nog veel leren. Dat is een hele zware voorbereiding volgens mij voor jou ook. Ja, het is wel een redelijk pittig jaar voor mij. Ja, daar moet ik gewoon eerlijk in zijn. Ja, je wist niet wat je meemaakt. En toen kreeg je ook nog Foppe de Haan. Die traint volgens mij het hardst van alle trainers van het Nederlands betaald voetbal. Het is echt een uitstekende trainer. Ik bedoel, een man met veel ervaring. Ook veel respect voor hem. Ook als we in de krachthoek zitten, dan probeert hij ook gewoon mee te doen met sommige dingen. Dat is gewoon echt mooi om te zien. Met hoeveel kilo stoot Foppe de Haan omhoog? Ja, dat weet ik niet. Een kilo of 15? Nee, 40. Ik weet niet. Nee, maar het is, hij heeft gewoon veel ervaring. En, waar merk je dat aan? Ja, gewoon met oefeningen, hoe die dingen uitlegt. En ja, ook met die... Ik merk gewoon dat hij ook met grote spelers heeft gewerkt. Ook voorbeelden die hij geeft. Dat neem je wel mee, ja. Waar richten jullie nu nog op dit seizoen? Gewoon goed uitvoetballen en dan... Ja, waar richten we op? Het is gewoon we kijken van wedstrijd tot wedstrijd. Je moet proberen elke wedstrijd te winnen. En daar ligt onze focus nu op. Gewoon, zoveel punten mogelijk. Maar het is een beetje kleurloos seizoen geworden. Nee, uiteindelijk wel, helaas. Is het een teleurstelling? Ja, toch wel een beetje, ja. Want als je ziet, vorig jaar is het nog wel een redelijk goed jaar gedraaid. Dat wou je dit jaar ook eigenlijk. En dat is het nog niet echt geworden, nee. Het was eigenlijk wel een mooi jaar geweest voor een bekerfinale, zeg maar. Ja, dat je in de competitie... Toch een klein beetje succes of zo. Ja, in competitie ben je een beetje kleurloos. Wat een beetje grijze muis, hè? Ja. En dat bedoel ik niet heel negatief, maar niet echt... Je speelt niet om de onderste plek en ook niet om de bovenste. En als je dan zeg maar in de beker... Ja, dan kan je echt focussen op de beker. En als je bijvoorbeeld voor een kampioenschap gaat, kan de beker een drempel worden, zeg maar, de verkeerde kant op. Ja, maar als je zeg maar een beetje grijze muis bent, is een beker juist weer iets om naar uit te leven. Ja, jullie loten steeds Roda, hè? Ja, dat was het Roda nu, hè? Ja, je moet straks weer naar Roda. Ja. Morgen weer. Morgen weer, ja, of zondag. Morgen. Een beetje een angstgaker. Roda niet penalties eruit of niet? Of verloren nee, gewoon. Nee. Geen penalty. Je kreeg wel een penalty tegen toen. Jullie verloren, penalty tegen. En een rode kaart volgens mij voor Joey van den Berg nog. Dat zat er allemaal weer tegen. Ja. Nou jongens, we zijn er hartstikke in, hè. Maar jullie voetballen het seizoen uit, zo goed mogelijk. En Cambuur, het is eigenlijk te hopen play-offs. Ja, dat is het enige doel, denk ik. Ja.
Je kan wel, we gaan voor de 15e plek, maar dat, dat kan het niet. niet realistisch. Nee, maar gewoon, Nee. Cambuur moet zorgen dat ze Boven de Graafschap eindigen. Zo is het. En dat betekent net verliezen morgen en dan hoor ik er vertrouwen in. En dan hopen dat je niet NAC treft. En dan niet Bijvoorbeeld. NAC. Nee, Dus eerst, en dan net NAC. iets van Eindhoven of zoiets. En dan, Ja, Dat is het ideale scenario. De Graafschap onder ons horen. Ja. En dan hopen in godsnaam op niet NAC. niet NAC. Niet NAC. Nee, niet NAC. Vooral niet NAC. Nee, maar dat is zo'n ploeg die zeg maar, dat is altijd een jarenlang een eredivisieploeg geweest. Het publiek erachter daar, zo'n avondje NAC. Nou, dan ga je weer, je weet wel wat, ja, je kan het uittekenen. Ja. En dan thuis moet je het dan nog even doen en dan lukt het dan niet. Ja, dan kan je er zo uit. En dan zie je het beleven dat Marinus Dijkhuizen alsnog verantwoordelijk is. Ja, dat zijn ook nog goede kennissen van elkaar volgens mij, Marcel en Marines. Dus, Ja. dus ja. Nou ja, laten we zou hopen in elk bijzonder geval op een oerwinning, toch? Laten we hopen op een oerwinning Voor de voor, Graafschap, voor de Graafschap. Heren, jongens, tegen dank van je komst. Vond ik gezellig. En Safir Beam Sport op internet. Voor nou nog een hele gezellige jong. Dag. Our planet may be home to 30 million different kinds of animals. Each individual locked in his own lifelong fight for survival. And deep down in the wilderness of Africa lives the King of Congo. And His Supreme Majesty will now predict the relegation battle between the Super Farmers and Cambuur Leeuwarden. De Graafschap Cambuur. Ja, Cambuur met een beetje. Ja, Cambuur gaat winnen. I'm sorry, but Ogbetje plays for Willem II now. Jan Bruin, Willem van Ark, Johan Arma, Brand Gromberg, Carlo de Roo, Annie Meijer. That's nice, but they only have Kevin van Veen from Scunthorpe. Kevin wie? Je kent hem niet. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.